had er een heleboel. Eentje was Mission Online. En The Day After Online. Maar het werd Online Global Warming. Omdat dat zo'n onderwerp is waar ook iedereen zijn eigen mening over heeft. Wat nou waar is, wat wel en niet werkt. Het lijkt wel of we een epidemie hebben van onderwerpen waar we steeds vaker niet meer kunnen zeggen wat we precies weten, wat nou de beste koers is. Herkent iemand dat van jullie? En online marketing is ook zo'n gebied. Oké. Als we teruggaan naar het jaar 2000, voordat het ijs op de polen begon te smelten, toen hadden we internet, toen hadden we websites. Maar als we iets wilden aanprijzen, gebeurde dat doorgaans met een totaal ander marketing zendpatroon dan nu. Met zendpatroon bedoel ik letterlijk datgene wat we als commerciële boodschap over ons of onze organisatie wegzenden. Back in those days zette je online of mailde je wat je had of wat je deed. En op magische wijze kreeg je uit het niets reacties op je aanbod. En dat was vaak al genoeg om het zakelijk te maken. Waar is die tijd? Waar zijn we terechtgekomen en waar gaan we heen? Die online global warming? Sinds de gouden tijd van epische rust ontdekten mensen de sociale media, waar ze sindsdien hun ervaringen bespreken. En ja, zo warmt het aanbod van globale communicatie, net als het klimaat, stap voor stap op. Aanbod wordt aan de ene kant transparant. Prijzen worden transparant. Het is in ieder geval duidelijk waar iets het goedkoopste te halen is. De verdienmogelijkheden voor retailers worden eigenlijk stap voor stap de nek omgedraaid. Maar het is niet duidelijk waar de beste randvoorwaarden zijn. In dat deel liggen nieuwe kansen. Waar het klimaat naartoe gaat, zijn de meningen ook over verdeeld. De groep die veel in de media te horen is, voorspelt dat oceaanspiegels stijgen en de temperatuur in het geheel oploopt. Ze zouden dat kunnen doorbreken door flink meer belasting te betalen, zodat daarmee maatregelen genomen worden om bijvoorbeeld de CO2-opbouw in de lucht te verminderen. Er zitten hier mensen in de zaal die elektrisch rijden. We gaan van fossiele brandstof die we in auto's tanken over naar stroom die doorgaans opgewekt is met fossiele brandstof, zelfs kernenergie of stroom uit windmolens die zo groot en zwaar zijn dat de stroom die ze tijdens hun gehele levensduur produceren net een paar procent meer is dan alles wat het kost om ze te maken. Kortom, onze footprint op het milieu wordt alleen maar groter. Denk eens wat we met al die opgebruikte milieu-onvriendelijke lithiumbatterijen aan moeten. Een onderwerp dat uit de schijnwerpers blijft. We gaan niet van de regen in de drup, maar van de regen in de storm. Terug naar de beginjaren van de online marketing. Toen had de website een goede beschrijving van producten en diensten nodig, met een bijbehorende set zoekwoorden. In 2004 deed ik in een paar weken de zoekmachine-optimalisatie van een internationaal localisatiebureau. Dure term voor goede vertalers. Hun klanten waren verschillende Amerikaanse banken, Saab-vliegtuigen en allerlei bekende grote merken. Binnen een paar maanden was de site beter vindbaar dan die van hun opdrachtgevers. Wie Saab-vliegtuigen googelde, kwam eerst bij de vertalers uit en daarna pas bij Saab's luchtvaartdivisie. Het productieve, het positieve was dat dit vertaalbedrijf binnen een half jaar hun orderportefeuille niet zag toenemen, maar exploderen. Ja, yeah. Iets minder was toen ze binnen een jaar door een groot bedrijf overgenomen werden en de meeste medewerkers hun baan naar een verre stad zagen verdwijnen. Enfin, na deze prachtige periode kwam Google met een serie tegenzet. Rond 2005 was Google naar de beurs gegaan en was het redelijk duidelijk dat het de meest gebruikte zoekmachine was en dat ze zoetjes aan iedereen die niets van weboptimalisaties afwist, succesvol lieten betalen om wel vindbaar te worden. Dat hebben verschillende partijen voor Google ook geprobeerd, zoals de Nederlandse zoekmachine Ilse. Maar Google slaagde waar de anderen faalden. In plaats van met vaste bedragen werkt Google met biedingen, dus iedereen kan met een zelfbepaald budget aan de slag. Wie het meeste biedt, komt op de hoogste plaats terecht. En destijds begon het bieden met bedragen van slechts enkele centen per klik. Een klant waar we een website voor hadden gebouwd merkte laatst op dat het bieden op de zoekterm online boekhouder was opgelopen tot boven de 25 euro per klik. Bespottelijk duur voor een simpel anoniem klikje. De meeste ondernemers haken bij dat soort bedragen natuurlijk af. Het lijkt wel
cryptocurrency. Zelf had ik al bedragen van 8 euro per klik voorbij zien komen, ook veel te duur, maar bedrijven die het niet in de gaten hebben, betalen het. Als een klik naar je website een klant oplevert, is het ook niet zo erg, maar wat men verkrijgt is slechts een kans op een verkoop. Misschien is het een kind wat zomaar op zo'n link klikt, of je grootste concurrent. Misschien heb je wel 100 of 1000 van die kliks nodig voordat je 1 klant verkrijgt. Dan wordt het terugverdienen van de kosten bij Google steeds lastiger. Ja, die online temperatuur loopt op. Weet iemand hier hoeveel in Nederland bij elkaar aan advertenties uitgegeven wordt? In 2017 bedroeg online en offline samen 2 miljard euro. Weet iemand welk deel van dat bedrag bij Google terechtkomt? Ja, de helft. En dat is allemaal slechts in 1 jaar tijd. Het gaat dus goed met Google en is dat wel goed voor ons? En hoe gaat het dan met de rest van de advertentiemarkt? Wat we zien is dat afgelopen jaar de bestedingen in de online advertentiemarkt explosief stijgen. En dat hoewel de totale advertentieuitgaven groeien, de offline mediaterrein verliest. Lokale en regionale tv-reclame levert nauwelijks nog inkomsten op. Dat is ook niet zo vreemd. En ook landelijk adverteren loopt steeds verder terug. We zien het ook terug in de campagnes. Het zijn steeds dezelfde merken die de budgetten hebben. Supermarkten, auto's en Unilever-producten. Verder, voor steeds minder producten biedt televisie een bruikbare springplank. Ik heb nogal wat televisiecommercials in Hilversum afgeleverd en die enigszins met hun repeterende programma's, prijzen en starre aanlevermethodes bekend is, begrijpt dat deze industrietak zich uit de markt prijst. Is hier iemand die belangstellend naar de reclameblokken op televisie kijkt? Ja, aan de maakkant van de spots wordt alles uit de kast getrokken om aandacht te vragen. Tegelijk worden reclameblokken zelf er niet aantrekkelijker op. Ze onderbreken onze programma's, waardoor veel mensen er zich voor afsluiten. In de global warming zien we ook zoiets. Ook daar blijven we als lemmingen doormarcheren. Neem de supermarkt. Die blijft vastgeroest plastic boodschappentassen aanbieden in plaats van het aanbieden van een papieren alternatief. Alles inclusief groente wordt in plastic en of aluminium gewikkeld. En wisten jullie dat de 10 grootste zeeschepen vervuilender zijn dan alle auto's bij elkaar? Gaan die zeeschepen ook op stroom over? Zien we straks zeeschepen bij windmolens op de zee aanmeren en stroom bijtanken? Of komt er nog iets anders aan? Mijn persoonlijke favoriet is een patent uit 1823 voor het winnen van energie uit niets. Een metalen kogel en een ronddraaiend rad die het rad in beweging brengt als een magneet in de buurt van het rad komt. Bewegingsenergie uit het niets. En daar bestaan inmiddels tienduizenden varianten van. De afgelopen 100 jaar zijn gedomineerd door het weren van goede vindingen ten gunste van vaak milieuonvriendelijke alternatieven. De Duitsers hadden in de oorlog, toen brandstof schaars werd, auto's en vrachtwagens die op water reden. Best gek als je bedenkt hoeveel moeite en vervuiling we hebben met het vinden, verwerken en gebruiken van benzine. Een van onze zakenrelaties maakt deel uit van een team bij de Universiteit van Friesland. En die hebben een systeem ontwikkeld dat zonder toegevoegde energie of verwisselbare filters lucht ontdoet van koolstof, methaan en CO2. Bovendien worden de schadelijke stofjes omgezet in pure industriële carbon. Je hoeft dus niets op te slaan. Hun CO2-vreters zijn kasten van ongeveer een kubieke meter en hebben de inhoud van 9 hectare bos, zo'n 4000 bomen. Je zou denken dat CNN dit wereldkundig maakt en dat de overheid passend ondersteunt, maar niets is minder waar. Nederland heeft nu verregaande plannen hoe men CO2 met denkbeeldige vuilniswagens gaat ophalen en die naar alle waarschijnlijkheid onder de aardkorst wil opsluiten. Als ik dat zo hoor, word ik niet zo vrolijk en ook als ik hoor wat organisaties moeten doen om online vindbaar te zijn. Websites, zoekmachine-optimalisatie, sociale media, mailings, webshops, search engine, advertising, blogs, vlogs. Dat is nogal wat om bij te houden. Maak jullie je druk.
druk over het milieu en of over onze kwaliteit van leven. De afgelopen tijd lijken die ook steeds meer verwogen. Als wij als ondernemers straks een groot deel van onze tijd en ook nog eens veel geld besteden aan niet-productieve handelingen, gaat dat uiteraard ten koste van ons succes, ons welzijn en ten koste van onze welvaart. Het doorgronden van de opties en het kiezen van de juiste strategie is doorslaggevend. In ons online en offline global warming universum gaan nu verschillende strategieën de verkeerde kant op. En dat terwijl we goed om ons heen kijken en de beschikbare opties beter onderzoeken, er best een hoop gezonde wereldideeën beschikbaar zijn, waarmee we wel de goede kant op kunnen. Mogelijkheden waarmee we ons milieu kunnen verbeteren en ons werk beter kunnen verkopen, met min of meer gratis energie, dienstbare, betaalbare en niet-irritante reclame. Gereedschap om onze lucht op een milieuvriendelijke manier te verschonen. We hebben voor beide werelden het gereedschap. Wat blijft is de weg vinden om die ook toe te passen. De toename van online marketing zorgt voor stress bij degene die ze moeten maken en bij degene die ze bekijken en lezen. Organisaties moeten juist minder geld uitgeven aan verkeerde advertising en hun keuzes opnieuw tegen het licht houden. Want ook in de online marketing zijn er mogelijkheden bijgekomen. De wijze waarop we onze online omgevingen inrichten, dus onze websites, webshops, sociale media enzovoort, moet op onze interne omgeving zoveel mogelijk aansluiten. Het vertellen van onze boodschap mag in de werkomgeving van 2018 geen grote opgave meer zijn. Willen klanten plat gegooid worden met non-informatie of geeft men de voorkeur aan nuttige informatie? Er zijn mensen zoals Seth Godin die dit al jaren geleden gemeld hebben. Maar veel organisaties laten zich telkens opnieuw verleiden door strategieën die kortstondige omzet najagen. Er zijn stapels studies waaruit blijkt dat het betrouwbaar en langdurig bieden van goede informatie de allerbeste verkoopstrategie is. Kijk je naar Google, dan klopt het ook als een bus. Dat bedrijf draait om info, dus het is ook niet zo gek om te stellen. Geef je klant doorlopend goede info, die is toegespitst op je producten en richt je jouw organisatie daar helemaal op in. Kijk maar naar wat Coolblue heeft gedaan. Die aanpak met filmpjes maken door het eigen personeel heeft best even geduurd voor het een vlucht nam. Maar zodra het publiek het herkent en het zich eigen maakt, komt ook het succes. Het is een beetje saai om te melden, maar op de lange termijn werken meestal alleen maar doordachte strategieën. Het fabriceren van zoiets is niet iets wat men via een website kan kant-en-klaar, ongezien en ongekend nu al kan bestellen. Als dat zou zijn, dan zou het pijnlijker zijn dan die idee. Nee, noem het op het gevoel afgaan, soul-searching, en geef dat de ruimte. Het is net als een maatpak wat helemaal aan de organisatie aangepast moet worden. En het meest interessante is misschien wel hoeveel men zelf kan ontdekken. Het vinden en houden van klanten heeft wel iets weg van free energy. Als het niet genoeg oplevert en te veel energie verslindt, is het waarschijnlijk geen goede oplossing. Dan komen we bij mijn lijstje van marketing ingrediënten. De top 10 online marketing tips voor 2018. Ja, op 10 of op 1. Word herkenbaar voor je klanten. Laat met grote regelmaat van je horen. Zorg voor subscribers en bedien ze zo goed mogelijk door gebruik te maken van video's gecombineerd met SEO en SEA, dus zoekmachine, marketing en advertenties. Geef informatie waar je klanten echt iets aan hebben. Je kan best eens melden wat in de aanbieding staat, maar geef ook zoveel mogelijk informatie die je producten verduidelijkt en zorg ervoor dat die informatie klopt. Spiegel je organisatie aan de beloftes die je maakt. Ik kan niet genoeg benadrukken, doe wat je belooft. Denk bij het uitstippelen van marketingroutes aan de korte en de lange termijn. Probeer die routes niet in één sessie te bedenken, maar houd voortdurend ruimte voor verbeteringen. Kijk naar alle beschikbare informatie. Laat je niet misleiden door de verpakking, want niet alle goede ideeën zijn goed verpakt. Test met regelmaat de effecten van de ingezette marketingroutes. Zorg voor een beter contact met alle klanten. Dus ken je klanten en ken je prospects. Benut al het contact, dus gebruik ook kritiek om het eigen aanbod te verbeteren.
En maak er altijd iets leuks van. Want daar gaat het allemaal om. Zodat we met z'n allen een betere plek van onze wereld maken. Ja, waar we naartoe gaan is afhankelijk van ons eigen handelen. Van onze opgebouwde kennis en de keuzes die we daarmee maken. En uiteraard het netwerk wat we hebben. Dit was Online Global Warming 2018 op de Event Summit van 15 februari in de RAI in Amsterdam. We kunnen de rest van het tijdvak gebruiken voor vragen. Bedankt alvast voor jullie aandacht. Die belangstelling heeft om verder te praten, is uiteraard welkom bij stand A063 van Spotcast. En anders kan men een kattenbelletje achterlaten op spotcast.nl/hallo. En bel ik dan ook. Ik zie het nummer in beeld. Dankjewel. En heeft u misschien wat voorbeelden die creatief zijn, die u heeft onlangs toegepast of die een mogelijkheid kunnen bieden als alternatief? Voor die videomarketing of online video? Ja, voor de competitieve online marketing. Ja, wat ik met mijn bedrijf doe is, we maken bijvoorbeeld heel veel video's voor klanten. Mm-hmm. En dus niet één video, maar bijvoorbeeld 20 video's. En die voorzien we allemaal van zoekmachine optimalisatie. En die zoekmachine optimalisatie die zorgt er eigenlijk voor dat je op een, in een zoekmachine zoals YouTube, want YouTube is eigenlijk zelfs een meer gebruikte zoekmachine dan Google. Het aantal zoekaanvragen in YouTube is geloof ik drievoudig op dit moment al van Google. En daar is het eigenlijk makkelijker om vindbaar in te worden dan in Google. Maar je moet het gewoon van twee kanten aanpakken. Je kan het via filmpjes doen. Dus je kan filmpjes volstoppen met, dat doe ik met ons bedrijf, met ons podcast. Met het volstoppen van zoekwoorden. En relevante zoekwoorden. Dus als je bijvoorbeeld, je zou het uit kunnen proberen. Ik heb het voorbeeld op mijn telefoon nu ook staan hier. Ik laat het al de hele dag zien. Dat is, als je in YouTube in de zoekbalk intypt zoekmachine vriendelijke websites, dan staat op plek 2 en 4 staan filmpjes van Project Attis. En dat zijn podcast filmpjes. Dus en zoekmachine vriendelijke websites vindbaar maken, dat is bijna onmogelijk tegenwoordig in Google. Want er zijn zoveel competitors. Dus YouTube biedt wat dat betreft een enorme extra mogelijkheid om vindbaar te worden. En het interessante omdat YouTube en Google eigenlijk tegenwoordig ook weer één bedrijf zijn geworden, is dat de resultaten van zo'n YouTube finding, die komt ook weer terug in de zoekresultaten van Google. Dus Google is wat trager in het vindbaar maken en YouTube is direct. Je kan gewoon in YouTube binnen 5 seconden kan je zoekwoorden vindbaar maken. Dat is, maar wat je dan eigenlijk ziet is dat in YouTube gaat die vindbaarheid die verkleint. En in Google wordt die groter. Daar neemt die toe. En ergens in het midden ontmoeten, dat is ergens na 2-3 maanden, daar ontmoeten die twee elkaar. En zo kan het zijn dat iets wat begint af te glijden in YouTube, eigenlijk door Google weer meegenomen wordt. En dan kan het zo zijn dat zo'n YouTube filmpje gewoon midden tussen de normale zoekaanvraag in Google gewoon terechtkomt op de eerste plek of op de eerste pagina in Google. En dat is natuurlijk wel interessant. En dat gebeurt trouwens ook met Attis, met allerlei van dat soort dit soort zoekmachinevriendelijke websites en zoekmachinevriendelijke WordPress websites enzovoort. En dan ga je natuurlijk ook, wat wij doen is zoveel mogelijk varianten van zoekwoorden zeg maar vindbaar maken. Je probeert er 10 en je verzilvert er 5 of zo of 8 en die, een paar niet.
En dat weet je van tevoren ook niet, want er zijn heel veel concurrenten die bezig zijn. En die zoekwoorden gebruikt die dan gewoon in de beschrijving van de video? Of is het ook erkenning het spreken in de video? Ja, het is, ik gebruik altijd zoekwoorden die ook in de video zelf voorkomen. Okay. Maar onze video's die worden ook van subtitling voorzien. Mm-hmm. Dus dan heb je eigenlijk al een extra laag die dan zeg maar meeloopt. En eigenlijk door een combinatie van alle factoren zo optimaal mogelijk op elkaar af te stemmen, ga je gewoon eigenlijk 99,999% allemaal voorbij.